En wij zijn verlost door het bloed van Jezus. Waarom worden kinderen Gods aangevallen? Punt 1. Ze hebben niet de volledige wapenrusting van God. Ze hebben wel een wapenrusting. Ze hebben wel bepaalde dingen van die wapenrusting. Ieder kind van God heeft zeker één onderdeel van de wapenrusting. Maar wil je in de bevrijding leven door het bloed van Jezus, heb je de hele wapenrusting nodig. Want als je openingen in je leven hebt, kan de tegenstander je aanvallen. Kunnen die pijlen van de duivel je besmetten. Maar door de angst voor de boze. Angst is een van de dingen waardoor mensen in problemen komen. En het moeilijk hebben om te geloven. Prijs God. Het dienen van de Heer is afhankelijk van ons geloof in God. Ik weet toen ik een dag na mijn aankomst in Paramaribo moest spreken op een conferentie 's avonds. Het was een leidersconferentie, maar iedereen was welkom. En ik ging naar voren om te prediken. En op het moment dat ik mijn mond opende om de tekst en het woord te brengen, kwam er een wolkbreuk. Zware regen viel naar beneden. Wat een kabaal, wat een kabaal. Was zo'n dak als daar was. Ongelooflijk lawaai. Maar ik dacht, ik moest prediken. En de voorganger deed geen aanstalten om de dienst af te lassen. Ik keek hem aan, maar hij keek me niet aan. Hij dacht, je bent toch hier, je gaat prediken. Dus ik gilde. En ik kan soms gillen. En mijn gegil is alleen wanneer ik niet goed hoor. Maar door het lawaai dat van de hemel kwam. We noemen dat in Suriname een SB. Sibibusi. En het bleef maar regenen. En een paar keer heb ik mijn toespraak even onderbroken, want ik wilde stoppen. Ik denk, de mensen horen me toch niet, dat lawaai. Maar ze hoorden me, en dat wist ik niet. Omdat ik de regen overstemde. En ik ben doorgegaan. Toen het einde van mijn preek naderde, de hele preek doorgeregend, hard geregend, niet gewoon, hard geregend, hele preek door. Toen het einde kwam, toen zei ik deze woorden in geloof. Ik ben zo meteen klaar met mijn preek, dan gaat de regen stoppen. Heb ik in geloof gezegd. En waarom? De mensen moesten naar huis gaan. Toen zei ik dat. En prompt toen ik amen gezegd had, stopte de regen. Ik heb in geloof
heb ik die woorden uitgesproken. Dom van mij dat ik geloof niet heb gebruikt terwijl het regende. Ik vertrouwde meer op die voorganger, dat hij me zou stoppen. Je begrijpt, je bent gekomen met Paramaribo, een lange vlucht, en dan moet je de volgende dag meteen prediken. Dus je denkt, als je eerder kan stoppen, is dat mooi. Maar nee, dat was niet mooi. De Heer heeft mij gezegend om het woord te brengen. Het was heel bemoedigend om de conferentie te openen daarmee. Maar toen ik zei, aan het eind heb ik mijn geloof. Ik zeg, ik heb geloof, Heer. Ik heb geloof. Ik zei, als ik klaar ben met preken, dan stopt de regen meteen. En prompt de regen stopte. En je ziet dan dat bij alles van het geloofsleven, het christelijk leven, geloof een belangrijke plaats inneemt. Ook als wij ons geloof vestigen en ons verlanglijstje hebben bij het vieren van het avondmaal. Want praktisch iedereen die bij het avondmaal gaat, heeft zo'n lijstje klaar liggen. Wat hij van de Heer verwacht, als wij deel zullen hebben aan zijn heilige maaltijd. Maar je kan alleen maar bereiken als er geloof is. En het geloof bij het avondmaal loopt door het bloed van Jezus. Want het bloed neemt een centrale plaats in, het bloed van Jezus, niet gewoon bloed, het bloed van Christus, neemt een centrale plaats in bij het heilig avondmaal. En dat bloed zie je niet. Maar je trekt het naar je toe. Door geloof. En dan zie je de krachtige werking van het bloed van Jezus. Dus het avondmaal spreekt over het bloed van Jezus. En als over het bloed van de Heer gepraat wordt, dan bedoelt hij het lijden en sterven van de heiland. Want zijn bloed heeft gevloeid om ons dichter tot God te brengen. De avondmaalviering is een uitstekende plaats, ruimte, gelegenheid om dichter bij de Heer te komen. Ja? Laat het bloed van Christus toe in je leven. Ik lees uit Hebreeën 9, vers 12. Om het te verduidelijken. En dat niet met het bloed van bokken en kalveren, maar met zijn eigen bloed. Eens voor altijd binnengegaan in het heiligdom, waardoor wij een eeuwige verlossing verwierven. Een eeuwige verlossing spreekt over een volledige verlossing, een volledige bevrijding door het bloed van Christus. Hij verwierf dat, maar dat deed hij voor ons. Hij hoefde voor zichzelf niet te sterven, want hij was zonder zonde. Maar hij stierf om voor ons de weg tot God te openen. Om een verzoening teweeg te brengen met God. Want wij hadden ruzie met God. Ieder mens had ruzie met God. Vanwege de zonde. Vanwege de zondeval. Vanwege de zonden die wij bedreven hebben. Had ieder mens ruzie met God. Maar Christus heeft zijn bloed gegeven om ons A, terug te brengen tot God. B, ons te verzoenen met God. C, om ons bevrijding te brengen. D, om ons nieuw leven te geven. D, na D volgt E. En E, om ons overwinnend leven te geven. Dat is belangrijk, kinderen Gods. Om dit te ontvangen. Dat je gaat beseffen hoe belangrijk het is. Dank u, Jezus. En dan zegt u,
Maar waarom worden sommige kinderen Gods nog aangevallen? Terwijl de Heer ons volledige verlossing heeft gebracht. Hij heeft ons verlost, staat in Kolossenzen 1. Uit de macht van de duisternis. En ons overgebracht, overgeheveld. Verhuisd. Naar het koninkrijk van Gods liefde. Naar het koninkrijk van God. Maar er staat, hij heeft ons verlost. Dat staat in Kolossenzen. En wat ik u wil meegeven, is dat de brieven van apostel Paulus zijn geschreven, bijna allemaal. Ja, van apostel Paulus wel, ja. Allemaal. Want we twijfelen of Hebreeën van hem is niet zeker. Maar al die andere brieven zijn geschreven voor de gemeente. Voor ons. Voor de kinderen Gods zoals we hier zijn. De gemeente van Christus over het ganse rond der aarde. Zijn voor ons bedoeld. En dan zegt hij heeft ons verlost. Uit de macht van de duisternis. Er staat niet, wij zullen verlost worden. Maar kinderen Gods, ontvang het. U bent verlost. Even vertellen. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 29 kinderen Gods hebben amen gezegd. Hij heeft ons verlost. Uit de macht van de duisternis. Wij zijn verlost. Uit de macht van de duisternis. We zijn vrijgemaakt door het offer van Jezus. En om dat te ontvangen, moeten wij geloven. Als je niet gelooft, ga je het niet ontvangen. Als je eerst wil voelen, ga je het niet ontvangen. Want geloof is geen gevoel. En gevoel is geen geloof. Er zijn heel veel predikers die de mensen aanhalen. Hoe noem je dat woord? Ik kan niet een beschaafd woord vinden. Opjutten om hun ziel, hun gevoel te bereiken. De gevoelspredikers. Maar de Heer praat, ook al voel je niet. Je hebt geloof. Je bent verlost. Je hoeft niet een ding in je buik voelen lopen. Oké? Of je voelt dat iemand je hoofd schudt op en neer. Nee. Je hebt geloof. Dat je verlost bent. Uit de macht van de duisternis. Dank u, Heiland. Toen ik dit overdacht, dacht ik, het komt mij voor, alsof er heel veel kinderen Gods uit de gemeente van Christus worden aangevallen door boze geesten. En het moeilijk hebben. En natuurlijk zijn er een aantal mensen bij die die boze geest maken. Ze hebben niks, maar ze maken het. Ze zien een muis rondrennen en zeggen, ja, het is een boze geest. Oké, maar ja, in Amsterdam zijn veel muizen en veel ratten. Vraag maar aan pastor Gerard daar waar hij werkt met het team. Zien ze regelmatig ratten, soms grote jongens, daar vooraan lopen. Niet in ons gebouw, ja, maar daar vooraan lopen. Wees niet bang om bij Maranatha te komen, want binnen zijn geen ratten. Binnen zijn mensen. Maar dan zie je. Oké. Dan zie je, het geloof is zo belangrijk. Dat je accepteert het bloed van Jezus. Om ons een eeuwige verlossing te brengen. Dat wil zeggen een totale bevrijding te brengen. Wij moeten accepteren. En nu mijn vraag. Waarom worden sommige kinderen Gods nog aangevallen? Waarom? Hoe komt het? Kijk, als mensen van buiten komen naar de kerk, ik word aangevallen, bid voor me, drijf uit, is prima. Laat me dit vasthouden. Vasthouden, Stan. Oké? En dan
in het Nieuwe Testament, bij de brieven van Paulus, wordt praktisch en gericht tot kinderen Gods, wordt praktisch niet gepraat over uitdrijven, over bevrijding. Echt niet. En waar gepraat wordt, wordt gezegd, hij heeft ons verlost. Er staat nergens dat ze in de kerk waren, de gemeente, en ze dreven dingen uit. In de brieven van Paulus. Komt niet voor. Natuurlijk zal dat ook wel geweest zijn. Maar dat wijst ons, moeten we niet accent op gaan leggen, dat wij kinderen Gods bezet zijn en moeilijk hebben. Als wij een verkeerde droom hebben gekregen, denken we, oh wat is dit? Als we emotioneel in problemen zijn, wat is dit? Oh, bid voor me, drijf uit, want ik voel me niet zo lekker in mijn ziel. Ik heb er moeite mee met het verleden. Ik heb moeite mee met die zuster. Ik heb moeite mee met die broeder. En het ergste is, ik heb moeite met die pastor. Aha, zegt een zuster. Gelukkig maar één zegt dat. Gelukkig. Oké. Maar zie je, als wij in de Here zijn, dan weten wij, kinderen Gods, wij zijn verlost. Door het bloed van Jezus. Als ik het bloed zie, ga ik voorbij. Als de tegenstander, als de Heer het bloed ziet in jouw leven, het bloed van Jezus ziet, gaat de vijand voorbij. Heb je dat bij stilgestaan? Kinderen Gods. Die allemaal lopen, ik ben bezet, ik ben bezet, ik ben bezet. Gelukkig niet veel uit de gemeente, gelukkig. Oké? Als je het bloed van Jezus. Maar zie je, dit probleem heeft te maken met ongeloof. Want als je dat gelooft, dan ga je ervaren ook hoe je gaat leven. Hoe je gaat slapen. Ja. Wat in je leven gebeurt, je gaat schrikken. Het geloof verzet bergen. Mensen denken, we moeten bergen in Limburg gaan verzetten. Kom gelovigen, we gaan naar Limburg. We gaan Limburg plat maken door ons geloof. Nee, de bergen in uw leven. De dingen die u wijs maken dat het niet goed met u gaat. Want Satan is een leugenaar. U bent een kind van God. U bent het eigendom van Jezus. Aanvaard dat. Is moeilijk. Want we willen eerst zien voor we geloven. Er zijn meer Thomassen in de gemeente dan Abrahams. En ik bedoel, je zegt ja, maar ik ben Abraham, ik ben boven de 50. Nee, dat bedoel ik niet. Het gaat om geloof, ook als je het niet ziet. Ben je een Thomas, wil je eerst zien voor je geloof. Dat is het Thomas geloof. Eerst zien voor je geloof. Maar het echte geloof is niet zien en toch geloven. Want het woord zegt dat. Het staat geschreven. De Heer viel de tegenstander aan met er staat geschreven. Hij haalde de Pentateuch aan. Vooral Deuteronomium haalde hij aan. En hij zei, er staat geschreven. De Heer uw God zult gij aanbidden en hem alleen dienen. En wij zijn verlost. Door het bloed van Jezus. Ik heb een probleem, zeg. Het podium is te groot, ik blijf maar lopen. Terwijl gewoonlijk sta ik op één plek. Net als mijn kamer hier een hokje is, had ik vroeger ook een hokje hier. Maar nu heb ik zoveel ruimte hier, zeg. Ik kan dicht bij zuster Joyce gaan staan, niet bij Joyce. Zij luistert ernstig hoor. Zij luistert kritisch en ernstig. Laat me iets zeggen wat niet klopt. Na de kerk hoor ik het. Je bent altijd zo geweest, Joyce. Je was directrice van de Bijbelschool. Toen was je echt streng. En nu ben je nog steeds streng, Joyce. Maar het is toch een verschil met jou nu, Joyce. Je haar is mooi.
Laat mij even teruglopen naar mijn plek. Duurt een paar seconden. Oké. Ja. Waarom worden kinderen Gods aangevallen? Punt 1. Ze hebben niet de volledige wapenrusting van God. Ze hebben wel een wapenrusting. Ze hebben wel bepaalde dingen van die wapenrusting. Ieder kind van God heeft zeker één onderdeel van de wapenrusting. Maar ben je in de bevrijding leven door het bloed van Jezus, heb je de hele wapenrusting nodig. Want als je openingen in je leven hebt, kan de tegenstander je aanvallen. Kunnen die pijlen van de duivel je besmetten en beschadigen. Dus wat wij nodig hebben, is een volledige wapenrusting. Dank u, Jezus. Waarom worden kinderen Gods ten tweede aangevallen? Niet nodig, omdat ze nog geen nieuwe schepping zijn. Dat is ook een kwestie van geloof. Je komt tot bekering. En als bekering niet betekent, ik ga de kerk bezoeken. Ik ben van de kerk, maar dat denken sommige mensen. Bekering is, ik ben van de kerk. Nee, bekering is een nieuwe schepping. Je bent aangeraakt. En God heeft jou een nieuwe schepping gemaakt. Wat wij moeten doen, met ons gehele hart zeggen, we gaan tot Jezus. Vanaf vandaag gaan wij Jezus oprecht dienen. Dan komt de Heer. En de Heer maakt van ons een nieuwe schepping. Toen je als baby geboren was, je kon niks aan doen. Ja, ik reed met 2 broeders. Een broeder die ons kwam afhalen van het vliegveld, ja. En hij reed op die nieuwe snelweg, de Bouterse weg, reed hij. Trots als hij was, prachtige snelweg. En hij zei, daar was Paranam. Ik zei, hé, daar ben ik geboren. Echt waar? Oh, nee, ik weet niet zeker. Mijn moeder heeft mij gezegd dat ik in Paranam geboren ben. Maar toen ik geboren werd, wist ik het niet. Oké? Maar toen ik opgroeide, als persoon, toen wist ik, oh ja, mijn moeder heeft gelijk. Ik moet daar geboren zijn. Oké? Dus je natuurlijke geboorte, je kan er niks aan doen. Je komt er. Sommigen verwijten hun ouders, door jouw schuld moet ik leven. Ben ik geboren. Als ze het moeilijk hebben en problemen hebben, dan verwijten ze hun ouders, worden ze boos op hun ouders. Ja, dan gaan zij zich anders opstellen naar hun ouders. Maar als jij niet betrokken was bij mijn geboorte, dan was ik niet geboren. Ik heb niet gevraagd om te komen. Ik was er plotseling. En dan worden ze boos op hun ouders. Maar ze hadden liever dat ze niet leefden. Daarom ben ik vastgesteld in Europa dat de meeste zelfdodingen vinden plaats bij jonge mensen. Omdat zij het leven niet zien zitten. De druk in de maatschappij is te groot. De maatschappij is te veel eisend geworden. Maar als je bevrijding van de Heer hebt gekregen, dan heb je de bevrijding. Omdat je een nieuwe schepping bent door het bloed van Jezus. Dank u, Heiland. Dat zijn... En nog een derde punt. Wat kinderen Gods moeilijk maakt. En dat ze denken dat zij worden aangevallen door boze machten. Is angst. Ze hebben heel veel verhalen gehoord. Ik weet in mijn jongelingsjaren, als we samen bij elkaar zaten, er was nog geen televisie. Of was een televisie die meer niet werkte dan werkte. Oké, dus je keek niet. Dan zat je s'avonds, soms deed je mensen erger je niet. Zo'n dam. Ik heb nooit schaken gedaan. Dat heeft mijn zoon overgenomen, schaken.
Maar mensen ergeren niet, vond ik leuk, want ik won vaak, kan ik andere mensen uitlachen. Was een toetssteen om je niet te ergeren, oké? Maar dan vertelde je vader vaak van die verhalen, oké, van boze geesten. Die lopen langs bij het raam en die kijken naar binnen en zeggen bepaalde dingen. En noem maar op, heel wat van die angstverhalen. En soms van die AT's werden verteld. Wat is AT? Een story werden verteld. Waardoor angst kroop in je hart. Ik ben opgegroeid met angst. Ik was bang voor dingen met de dood te maken hebben. Ik ben op Mungo een paar jaren opgegroeid, naar de school geweest. Enzovoort, Mulo school geweest op Mungo. En ik moest soms naar Lijnweg gaan. Wonoregio. En daar was er een begraafplaats aan de zijkant. En ik was zo bang. Ik moest daar langs lopen en ik keek er niet naar. Zo bang was ik. 's Avonds helemaal niet. Vooral niet bepaalde uren. 12 uur 's nachts. 3 uur 's nachts. Dat waren de JU's, Yorkayuru. De boze geestenuren. Met die angst ben ik opgegroeid. Ja, nu is het anders geworden. Nu heb ik ontdekt dat ik niet meer bang ben voor deze dingen. Maar zij zijn bang van mij. Amen. Omdat ik bevrijd ben door het bloed van Jezus. Maar door de angst. Angst voor de boze. Angst is een van de dingen waardoor mensen in problemen komen. En het moeilijk hebben om te geloven dat zij volledig bevrijd zijn. En let wel, het woord zegt het. De Heer zegt het. De praktijk bewijst het bij de oprechte gelovigen. De praktijk bewijst bij de oprechte gelovigen dat zij vrij kunnen leven, in blijdschap kunnen leven, met vrede kunnen leven, vol vertrouwen op de Heer kunnen leven, onder moeilijke omstandigheden zeggen, we zullen doorgaan en de Heer prijzen. Amen. Omdat wij verlost zijn door het bloed van Jezus. Een eeuwige verlossing. Een volledige verlossing. Een ware bevrijding is voor ons. Laten we die tekst nog een keer lezen. Niet door het bloed van bokken en kalveren. Was in het oude verbond. Het bloed van dieren. Die moesten geslacht worden. Om verzoening te brengen met God. Ja. Het bloed heeft altijd in het oude verbond en ook in het nieuwe verbond een belangrijke rol gespeeld. Oké? We zagen het bij Adam. Bij Abraham. Ja? Hebben we het gezien. En bij anderen hebben we ook kunnen zien het bloed van Jezus. Het bloed van dieren bracht verzoening. Ik heb vorige keer bij het avondmaal over het verzoendeksel gepraat. Ik heb besloten om voorlopig bij het avondmaal over zulke dingen te praten. Over het evangelie van Christus. Want het evangelie van Christus zonder bloed is een bloedloze evangelie en heeft geen enkele aanspraak op bevrijding en verzoening. Dan gaan mensen bij iedere oproep naar voren komen, ik moet vrij worden. Terwijl die bevrijding in uw handen is. Door het bloed